Streekomroep RTV NOF houdt niet op een dag, zodat Elsen niet even achter de schermen zien kan hoe het er hier om een dag gaat. Prima verzorgen met koffie, gebak en vertier voor de band. RTV NOF bestaat uit radio, televisie, Noord-East-Friesland. Het is de streekomroep voor de gemeenten Dongerendiel, Kalmelaan en Dantemadiel. Streekomroep RTV NOF is verrassend dichtbij. Er worden radioprogramma's maken over het nieuws, het leeuwen en de sport. Ook verschijnen videoreportages online en op televisie. Daarnaast zit er een website en een kabelkrant met al het nieuws uit de regio. Streekomroep RTV NOF is te volgen via Facebook, Twitter en Instagram. 2 keer in het jaar wordt er vergees in een tijdschrift uitgegeven dat verspreid wordt in de hele regio. Grote evenementen, zoals de Admiraliteitsdagen, worden streekjochts op de radio en televisie uitgestuurd. 28 jaar geleden begon Streekomroep RTV NOF als lokale omroep Noordoost-Friesland. Beter bekend als de Loonhof. Het eerste radioprogramma werd in 1984 uitgestuurd. De jongere kraammachinist Willem Sonnema verzorgt deze muziekshow. In de jaren die het voorbij binnen is Streekomroep RTV NOF ook zo groeid. En het is een aantal vrijwilligers flink toegenomen. Zo'n Ierlien in de studio onder Verlingen Stationstritten in de Westerijn in gebruik genomen. De programma's worden zowel door de harkers, de bezoekers online en de zaakkundigen goed waarderen. Het leverde tal van onderscheidings- en awards op. De OLON, de organisatie van lokale omroepen in Nederland, beheerde 2 keer een productie van Streekomroep RTV NOF. Als beste productie van alle lokale omroepen in Nederland. De streekomroep van Noordoost-Friesland is er voor uitzendingen, dus ook voor die. Ek vrijwilliger worden, meld je aan, stuur een berichtje naar dit e-mailadres.